Ja, wat een mooi plaatje. En palingvisser Marcel heeft het geluk deze zomer om dit zowat elke dag te mogen zien als hij voor zijn fuiken het Veerse meer opgaat. Nou, vandaag ga ik een dagje met hem mee. In ieder geval om te kijken en misschien kan ik hem nog wel ergens mee helpen. Ik denk dat het verstandig is om toch even iets anders aan te trekken voor vandaag. Iets lekker maatje. Maar dit kleedt wel lekker af, vind je niet? Marcel, waar gaan we heen? We gaan de eerste fuiken plaatsen. In de hoop dat er van de week wat in zit. Ja, precies. Want dat is altijd de vraag natuurlijk. Dat is altijd de vraag. Ja. Het houdt de spanning erin. Als we zo dadelijk die fuik gaan plaatsen, waar let je dan op? Waar moet je allemaal rekening mee houden? Meestal op begroeiing van de bodem. Kale bodem vang je eigenlijk niks. Dat beestje toch achter zijn eten aan. Ja, die wil groeien. Hoe weet jij nou wat de beste plek is om die fuik te plaatsen? Ervaring. Ja. Zeg je met een grote glimlach. Het is ook vaak gok hoor, wat je doet. Hoe gaat het eigenlijk met de paling? Ik heb eigenlijk maar 1 of 2 jaar meegemaakt dat het echt slecht was. De stand herstelt zichzelf. Daar hebben ze echt geen mens van nodig. Die kun je zo pakken denk ik. Maar pak jij ze dan met hier? Oh, kijk, ja. Dan draait ze staart vanzelf rond je vingers. Nou ja, de rest moet er ook niet. Ja. Nee, over een uurtje is het wel gedaan hoor. Ja hoor. Oh, hij wil echt niet. Kom nou. Zo. De baby's en de krabben weer terug. Maar hoor hoe je. Ja. Is het nou een goede vangst? Nee, dat is niet echt goed. Tot nu toe? Die vorige rij was nou wat beter. Ja, meestal als je die kwallen hebt, dan zie je niet veel paling. Hoe lekker vind jij paling zelf eigenlijk? Heerlijk. Ja? Nou, liefst gebakken. Ja, we moeten het nu verdienen. In deze tijd. In september ligt het palingsseizoen weer stil voor 3 maanden. Dus ja, dan moet je het nu verdiend hebben. En in die tussentijd, wat doe je dan? Ja, reparatie, onderhoud. Ja, ik doe nog samen met mijn collega op de Oosterschelde. Dan doen we nog zeebaars en hardersvissen. En ja, voor je mossels moet je ook weer alles klaarleggen voor het jaar erop. Dus ja, we vervelen ons eigenlijk nooit eigenlijk. Jij gaat deze zo dadelijk naar de restaurants brengen? Ja, eerst nog even schoonmaken. Vullen. We hebben een restaurant die... Daar leverde mijn opa al aan. Ja, 60 jaar geleden. Meer dan 60 jaar geleden. Zo. 3e generatie dus. Ja. Dus ja, daar moeten we straks naartoe. Ja, nou dat is ook wel iets om trots op te zijn, toch? Hoe voelt dat voor jou, dat jij nu ook dit beroep uitoefent? Ja, ik vind het prachtig. Dus. Ik was het vroeger eigenlijk niet van plan. Maar toch gezwicht. Toch gezwicht. Ja, ik vind het prachtig dus. Ik zou niet anders willen. Het debuutalbum is al even uit. En ik hoorde al wel dat je goede recensies kreeg, maar het loopt allemaal niet zoals je het had gehoopt van tevoren, geloof ik. Nee, corona is echt de grote boosdoener in het verhaal. Ja, want ik heb heel lang gewerkt aan mijn debuut-cd, deze. Ja, in april kwam die eindelijk uit. Maar ja, in maart begon natuurlijk die hele ellende met het coronavirus. En normaal gesproken als je een cd opneemt, dan ga je daar lekker de hort mee op. Concerten geven en nou, van alles kun je daarmee doen. Maar dat gaat allemaal niet door. Dat gaat toch wat stiller dan normaal dan? Ja, dat is een ontzettende tegenslag. Ja. En kun je hem nog even laten zien? Ja, natuurlijk. Ben je wel heel trots op, laat ik me voorstellen. Ja. En het valt op, het is een Franse titel.
Nou, dus de cd heet La Fille et le Saxophone, dus het meisje en de saxofoon. En nou, enerzijds is het een Franse titel omdat het voornamelijk Franse muziek bevat. Maar de eerste saxofoonklas bijvoorbeeld op het conservatorium, dat was in Parijs. En toch heeft het album Zeeuwse roots, want waar kom jij vandaan? Nou, ik ben natuurlijk wel voor een groot gedeelte opgegroeid in Zeeland. Ik kwam er altijd heel veel en mijn hele familie woont daar, dus ik voel mezelf ook gewoon Zeeuws. Wat heel leuk is dat op de cd een Zeeuwse componiste een stuk heeft geschreven, Celia Zwart. Zij komt uit Vlissingen. En zij heeft een stuk geschreven aan de hand van het overlijden van mijn moeder. En wij wilden heel graag daarin het Zeeuwse landschap verwerken in dat stuk. En zij heeft heel mooi de Zeeuwse luchten en het strand weten te vertalen naar muziek. Ze heeft een soort gesprek tussen een verloren dierbare en de Zeeuwse elementen heeft ze verklankt. Gaaf. Dat heeft ze heel mooi gedaan. Dus dat is echt Zeeuwser kun je het niet hebben op de cd. Ja, oké. Kan jij dat nou beter of heb jij een andere manier om de zomer door te komen? Mail dan naar trotsopzeeland@omroepzeeland.nl. Ja, hallo, ik ben Sven. Ik ga zeilvissen en ik hoop een zeebaars te vangen en die vanavond op te eten. Ik wens jullie een hele fijne vakantie. Hoi allemaal, ik ben Amela Rijssen en ik kom uit Brabant. Ik ben vandaag hier aan de Oesterdam, heb net een heerlijk lesje kitesurfen gehad. Dus mocht je in deze coronatijden tijd over hebben, ga dan lekker iets actiefs doen aan de waterkant. Altijd leuk en gezellig. Doeg! Hallo, wij zijn de familie van Raamnoek en wij komen uit België, uit Antwerpen. En wij komen hier al jaren naartoe omdat het gezellig is, rustig is, veel water en altijd een heel ontspannen sfeer. Gewoon fantastisch hier in Zeeland. Doei!